We doen vaak wat oefeningen met techniek. We doen vaak ook wel een oefening met estafette en dat soort spul. Eigenlijk een beetje wat eenvoudiger dingen, zodat iedereen een beetje mee dwang kan, zeg maar. We spelen een keer hier een wedstrijdje in Friese Boys 45 plus. Dat is dan een oefenwedstrijdje, ja, en dat vindt iedereen vindt het prachtig om te doen. Wij hebben in principe op dit moment een man of 13. We hadden het laatste tijdje alleen een oproep gedaan. Toen hebben we een stuk of 10 halve man. In decembermaand ben er voor mensen met een beperking qua sportaanbod net heel veel dingen te doen. Haast voor de gewone jeugd wordt er natuurlijk voetbaldagen of voetbalkampen georganiseerd. Vanuit Cambuur bijvoorbeeld, weet ik. Vanuit sommige amateurverenigingen. Maar voor het passend voetbal werd er eigenlijk vrij weinig georganiseerd. En ja, ik vind het belangrijk dat dat wel gebeurt. En want waar kunnen ze dan aanmelden dat ze zeggen van ik kom even een keer mee doen? Dat kan via het e-mailadres gvoetbalzwaarverstaande@gmail.com.